Daar kist oeren mee bezig wezen. Ja, ik ben zeker niet tevreden. Als je ervoor bent, dan moet ik gewoon gaan. Ik haal mijn inspiratie uit dingen die mij treffen. Uit de kranten. Bijvoorbeeld dat vond ik een heel mooi shot. Die heb ik de Nachtbrakers neemt. Dat is een housewarmingsparty bij de opening van het Fries Museum. En toen zei ik, nou het is correct de nachtwacht die al die mensen in dit feest vieren. Dat worden bij mij de Nachtbrakers. Hier bijvoorbeeld ben ik weer geïnspireerd raken toen het winter was. En ik dus weer oude dingen nagegaan van reetrieden. En dat is de Tour van Hilpen, die is just. Daar binnen een aantal rieders. En ja, daar bedenk ik dan ook weer mijn eigen kleuren bij. Want dit weer gewoon een zwart-wit fotootje volgens mij uit een boek. Nou ja, zo binnen dus toch wel een hele grote dingen waarvan ik zeg van, nou, dan dit, dan dat. Ik ben net een man die dus nou eigenlijk al, nou ja, in een richting kozen had. Mijn handen beperken dus eigenlijk mijn manier van schilderen. Dat is altijd een beetje trouwend en roeg. En toch, als nou dat liedse schilderijtje heeft van Audebel Diek, dan zit er dus toch wel goed de contouren in. Alleen ik moet ervoor waken dat ik net te precies wil. En dat heb ik als architect natuurlijk wel. Dat ik dus eigenlijk een beetje, want dat moest kloppen, die precisieheid vanuit mezelf dus hè. En dat is eigenlijk wel, vind ik zelf wel een beetje mijn beperking. Mijn holle wil eens een keer wat preciezer dan mijn handen kennen. Ik ging er nooit eerder schilderen. Ik dacht dat ik dat net kon. Ja, dat is eigenlijk dus op gang geholpen terug dus het contact van mijn vrouw. Maar hier een schilder uit Bert Verburg, uit Snitswaai. En zij vond, ik moest wat doen, toen ik weer thuis wie uit Beatrix hoorde. Toen ik dus daar een liedje hier revalideerd heb. En zo ben ik in de kunde gekomen met die man. En die, nou, die zei, pak maar een kwast en doe maar wat. Het is een heel verhaal dat ik dus mij een dwarsleesje in Beatrix hoorde. Uiteindelijk te Londen kwam, nou dus zit maar eerst 10 dagen op intensive care enzovoort. Wij dus het bericht kregen ik van, ja dit wordt hem net, dus neem afscheid van het leven. En dat had ik dingen en dat was heel emotioneel alweer. Ja, toen moest ik waarom. Want dat sterren, wat geen sterren waren, wie makkelijker dan ik dacht. Maar het gevecht waarom voor mij moeilijker dan het voortgingen. Enfin, een heel verhaal, wat ik nog maar even kort beschreeuw. Dan lees je daar en dan denk je, ja, dit is het dan. Wil ik dit wel? Enfin. Van jezelf, van je familie, de ben je steeds toehaalt, blijf erbij en dit en dat. Pak je dat dan weer op. En dan ging je uiteindelijk naar een jonge man naar huis. Hier merk je dan ook de warmte en de draagkracht die er is om je heen, vooral van je vrouw. Wat zal ik nou? Je lezen stil, je bent een stil val. Ja. En dan, wat doe je dan? Wat lezen en dit en dat. Maar in jonge liedsen binnen dan toch dingen kwamen, zoals bijvoorbeeld dat Eke mij in contact bracht had met dus die schilder. Dat je bepaalde dingen weer oppakken en dat je denkt van, ik ken nog wat. Het leven had een hele andere dimensie gekregen. En die dimensie die het oude hekken is, ja, die is compenseerd toch dus, ja, andere dingen doen. Maar door hier stek depressief achter de geraniums eindig ik in, zeg maar. Ja. Ik heb ook wel perioden dat ik wat depressief ben. Dat ik denk van, waar is dit alweer voor? Maar in die programma's die je dan zeggen over reunie, dan jouw ze cijfers op het leven. En dan zeg ik van, wat jouw voor cijfer op het leven? Dan zeg ik, nou, ik heb nou wel een dikke zoon, dat ik het voor jou.
spannend man. Ja. Zest maar. Wie ben even te rennen? Ik ben sportief, hè? Wie ben sportief? Ik ben heel kwaad dan even op en dan gaan we gewoon een blok om. Ja? Zeker. Hij stikt maar een zo'n ID&T jasje. Ja, gelukkig wel, op haar kan hij. Oh ja. Is dat een ouderwetse gabber? Ja, wees. Het is een ouderwetse gabber. Old school, hè? Ja. Old school. Zit daar eens wat moois op camera. Is dat mooi? Een mooi glas. Knobbelzwanen. Wat voor zwaan? Knobbelzwanen. Is daar echt wel verstand van? Ja, vogeltje Ja, man, vogeltje mannen dit. hè? Ja? Ja, zeker. En staan ik doden? Nee, alleen nog parkieten en papegaaien. Oh. Ja. Geen doden. Doden ben je vogeltje. Oh. Wat ben je het dan? Ja, dat ben gewoon pas denk ik. Kun je de pas wat hen bijbrengen. Gebroken ze in de Eerste Wereldoorlog, hè? Ja. Amerikanen. Om de pas te versturen. En Duitsers. En daarom was er nog geen doden. Nee. Nou maar naar, als die dood hangen, dan scherm je altijd te stjongen. Stafbende, stafjaars gewoon altijd. Hang je zijn hoor. En nu mijn bamberjagje. Maar Beduij begon een heel ding te praten. Ja, dat is mijn voicemail. Oké. Nou, maar we er maar even trouw jongens. Ja, Ja, ik ga het weer uit. bedankt voor de wieze win. Ja, Ja. echt leuk. Nou, je mek. 3 uur weer neer. En goeie dive verder. Meisje. Nou, tot ziens. Hoi.